Artist in residence zijn bij PLT betekent dat je gedurende een langere periode aan het werk bent in het theater. Normaal gezien zijn theatergezelschappen gewoon, die hebben een vrachtwagen, daar zit een show in. Ze komen aan en ze pakken uit, ze spelen op 1 avond de show. Maar nu zijn we echt vanaf het begin samen aan het werk in een theater. En dat is heel mooi, want dan komen die twee werelden ook echt samen. Dus mensen in het theater zien hoe een voorstelling echt tot stand komt. En andersom, wij zien hoe het theater werkt. En dat is heel mooi. En zeker ook omdat PLT 3 theaters heeft. Dus Sittard, Heerlen en Kerkrade. En dat is heel mooi, want wij kunnen dus in verschillende zalen repeteren. Dat is ook heel goed voor het werk, want niet iedere zaal is hetzelfde. In een repetitieperiode gebeurt eigenlijk alles. Dus je begint eigenlijk gewoon vanaf een papiertje, vanaf een idee en dan bouw je het geheel tot aan het einde op. Op dit moment ben ik bezig met het kijken of in 3 dagen of het decor wat we bedacht hebben klopt met het idee van het stuk wat nu in ons hoofd zit. Dus we hebben gewoon 3 dagen en we gaan timmeren, plakken, knippen en van alles uitproberen. En dan, als dat goed is, dan ga ik in het najaar het verder afwerken. Nou, Hoe heet het is een beeldende voorstelling voor eigenlijk de hele familie, jong en oud. En het gaat over taal en het plezier van taal. Ik maak dat samen met Joke van Leeuwen en met vele anderen. En Joke van Leeuwen is al sinds dat ik kind ben mijn grote voorbeeld. Ik ben ooit begonnen met haar boeken. En je ziet dat ook terug in mijn werk, het beeldende en het talige en het plezier. Hoe heet het als titel is ook ontstaan uit, eigenlijk is het een woord uit haar brein. Hoe heet het? Dat is een gedicht. En ik vond het wel mooi om dat ook als titel te nemen. We gaan gewoon flink knutselen, flink spelen met taal. En het wordt geen brave voorstelling van A tot Z, in ieder geval.